Nou jongens, ik ben bij Alina en we hadden er al even zo hoorn. En Alina zei, we hoeven net te repeteren, we kunnen gewoon planga's los. Dus het zwit breekt me al uit. Tja, dat vlaggen, dat geeft me wel goed aan. Maar we gaan dus gewoon wat beziekjen. Ik drink me nog snel even wat moed in, een beetje koffie. We huis omkleid. Tadaa, ben we het schattig? Ja, nog een keer. Hè? Niet zo... Hè? En outfit 2, de memmen. Nou, yeah. Bij heel wat oors. Nou, echt joh, dat meen je niet. Oh. Ja, super. Hey, mijn naam is Alina. Nee, hoe nou je? Ben je nou nieuwsgierig? Check dan even Alina streepje onder TikTok. Alina met dubbel N. Check dan even. En deel 2 is dus te zien op @chitsvlog. @chitsvlog.